Ai. Oeh, ja. Ik weet niet wat kom hier in maag, oei. Ai. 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 Wie is het? Kom maar. Ai. Hey Ziza. Hallo Anna. Hoe gaat het zo met jou? Ja, dat gaat niet tussen die boem en die baas. Dat gaat niet zo goed met me. Ja, maar hoor je aan, zeg je, jij is verschrikkelijk ziek, wat een keertje. Ik weet niet wat komt die maag, oor, jong. Ik weet niet, wil die onderuit. Ik lijk me hardlevig. Als recht, kan je blij maar zweet gaan vrienden. Maar je vriend rauw, zoet, zuur, butter, maakt niet zo wat je. Je eet als wat je wil. Ja, Anna, hoor, heb jij nog gekomen om mij te komen beledigen? Of heb jij gekomen om mij te helpen? Wat wil je doen? Wat is je setup? Ja, we doen net kom kijken of je hier zo ziek is. Maar ik kan zien, jij is hier lekker niet. Ja, hoekom ga je die kliniek doen, joh? Alleen, want hij komt goed. Hij goed is doei. Alles dood en hulle ziel hebben. Hij kliniek. Hoe kan je zo zeggen? Je zegt ook dat jij nou hier doodgaan en dan? Als het mijn tijd zeker maar erg gaan die kliniek doen met die hardlevig. Weet je, mijn zuster is net één oplossing. Wat is de oplossing nou? Die zwartpijp. Wat is zwartpijp? Die zwartpijp wat je je teen mee laat maken. Hij zwartpijp. Waar ben jij van die pijp maken? Oh, zit hem achter mijn zuster. Woe! Die vrouw is nog bezig. Hoe zijn de waar die dan komt? Hij achter me met chocoladebok. Mijn zuster is nou. Wat ik koos nog maar demonstreren, maar koos bij de ambulance dan. Gaan ze maar. Mijn voet in de ambulance. Mijn zuster, alweer is nou. Die zwartpijp om hier strik van mijn schouders af. Je zijn echt verstaan nou. Hoe praat jij van zwarte peper en chocolade? Wat je echt nog nooit een groot mensen zijn. Ze zijn bezigheden gewerkt is, maar je moet nou hier bezigheden werk, hier bezigheden die achter. Nooit die. Mijn zuster, en nog een ding is die zwartpijpje werken. Karpom. Ay, mijn zuster, kom eens draaien met die pom. Ik is mal in die vloer en... Ai, mijn zuster. Jong, ik weet niet zo mooi niet. Ik was proberen die pomp, man. Die zal niks meer komen. Ai, jong, ik weet niet. Moet ons redden, moet je zeggen. Ik was proberen die pomp. You never know until you find out to know. Het is maar trei, jong. Jong, ik heb niet graag goed gehad om dochters te worden. Zusters en wat niet. Maar, ja, het zijn niet kleren wat ik kan aantrekken. Ik moet net beschermen als ik maak het los. Dat is ik. Gekaven. Ik zal nou iets kijken, mijn zuster. Mijn zuster is hier recht, maar ready for action. Ik is recht, mijn zuster. Ai, ja, nou, jong. Ai. Ai. Jong, laat je nou zo. Hoe voel je daarna? Ai, ja, mijn zuster. Ai. Ai. Ai, ja. Oh, Als jij los. Hij is nog los. Nou, Hoe vaak mijn zuster moet er weer pompen? Moet ik hier pompen? Moet er weer pompen? Ja, nou, kom eens los. Dan kan ze naar de waterpijp gebruiken. Nee, wacht, ik kan ook weer pompen nog. Wat voor de druk weer? Maar er wat terug, right? Ai, ja, ai, ja, nog. Ai, ja. Oh, los maar op. Ja. Kom eens naar de waterpijp. Ja. Als je mijn zuster die waterpijp is in. Ja, ik voel hem mijn zuster. Ik voel hem. Handzakies! Ai.